Bonjour! Sander is tabak aan het maken, of check, voor de komende week. En ik ga het vandaag hebben over zaad verzamelen. Deel 6 van de serie Eigen tabak kweken. Ik heb een vergiet gepakt en een schaar. Dan gaan we de zaaddozen van de tabakplanten afknippen. Het is een prachtige dag. We hebben een tijd regen gehad en daarna sneeuw en echt vriezen. 2 keer was het water bevroren. En nu hebben we een hele mooie periode met zon komt eraan. Het wordt al een beetje lente. Ik heb al wat sneeuwklokjes. Ander dingetje is dat Sander is gestopt met werken. Dat was echt niet te doen. Het waren eigenlijk middeleeuwse omstandigheden. De eerste dag ging hij al door zijn rug heen omdat hij een boomstam van 60 kilo moest tillen. Na 3 weken had hij zijn ontslag aangeboden en na 2 uur belde de werkgever op van nou je kan nog wel, we hebben wel lichte werk voor je. Nou op zich was het wel lichte werk, moest hij poorten, een soort hekken maken, dat ging hartstikke goed. Maar die hekken, als je die af waren die ook 60 kilo. En geen enkel hulpmiddel, dus toen was hij weer door. Hij was ondertussen ook al bij de osteopaat geweest, gekraakt. Dat is wel fijn, mooi adresje. Maar middeleeuwse omstandigheden. Dus toen heeft hij zich de tweede keer, toen had hij een karretje gemaakt om zijn poort op te zetten. Heel simpel. Zodat hij hem niet hoefde te tillen. En geen collega van het werk af hoefde te halen. En toen had de werkgever gezegd van nou, je gaat maar lopen. Nou, toen was de maat vol. Heeft zich ziek gemeld. En later gewoon ontslag ingediend. Ja, en dat is dan een Nederlandse werkgever. Maar goed, we gaan nu lekker tabakzaden oogsten. Kijk, die zitten hierin. Het ziet er een beetje zielig uit. Op zich kunnen de planten niet echt tegen de vorst, maar de zaden kunnen er wel goed tegen. Want ik heb dus het eerste jaar dat ik dat deed, 3 jaar geleden, in januari de zaden geoogst. Het jaar daarna in december. En nu is het dan begin februari, dus het is wel tijd. Doordat het droog is geweest de afgelopen dagen, zijn ze lekker goed opgedroogd. Dus ik ga nou van allerlei verschillende planten zaden oogsten. Oorspronkelijk waren dit 5 verschillende variëteiten. Het zaad gekocht bij Personal Tobacco Shop, maar ja, daar krijg ik geen contact meer mee. Dus dat is wel jammer. Maar om toch een beetje al die eigenschappen van die verschillende soorten tabak bij elkaar te houden, probeer ik zoveel mogelijk zaad van verschillende planten te oogsten. Dat toch een beetje de eigenschappen behouden zijn. Dus dan ga ik gewoon deze dingetjes eraf knippen. Er ligt nog rijp op het gras. Dus het heeft wel gevroren vannacht. Maar geen 8, 9 graden meer gelukkig. Dat is toch wel erg koud. Vandaag wordt het 11 graden, dus boven de 10. En als het een beetje uitkomt, dan kunnen we in de zon misschien wel een kopje koffie drinken. Kijk, dit zijn de zaden. Ik heb ze nou allemaal eraf geknipt. Wel genoeg, denk ik. Of de zaaddozen moet ik eigenlijk zeggen. En daarin zitten de zaadjes. En dan ga ik in de voortent even de zaadjes eruit halen. Kijk, zo. Er komt echt veel uit. Wauw. Ze hebben een beetje allerlei verschillende kleuren. Donkerbruin, wat lichte bruin. Ik weet niet of je het goed kan zien. En dan gebruik ik zeg maar een zeef. En die zet ik op het potje. En dan giet ik het er zo doorheen. En dan wordt het redelijk zuiver. Zonder al die schilletjes eromheen. En het is heel mooi droog. Heel mooi droog. Ik hoor achter me in die mini smekken op de muis. Het is toch gewoon een geluid. Kijk, de zaadjes vallen er ook al spontaan uit. Dus het is echt de hoogste tijd voor het oogsten van het zaad. Ik heb even een ander potje gepakt met een bredere opening. Want er ging wel erg veel naast. Dit is de opbrengst. Aardig wat hoor. Mooi droog. En ja, als we straks gaan zaaien en de plantjes komen boven, de kiemplantjes, dan heb je natuurlijk, ga je ook weer selecteren. Want ja, er zullen een aantal zaden niet kiemen en
Aantal zaden kiemen langzaam. Dus ja, het idee dat je alle genetische informatie, dus variatie in je batch kan behouden. Dat kan alleen maar als je inderdaad met verschillende soorten tabakvariëteiten apart zaait en apart opkweekt. Op zich hebben wij zoiets van, nou, het hoeft niet echt, maar als je dat echt wil, ja, dan moet je toch echt ergens professioneel, bij een professionele zaadverkoper, tabakzaadverkoper je zaad halen. Maar wat ons betreft gaat het zo ook goed. Maar dit potje gaat in de voorraadkast in donker in de schuur. Zo, hier in de voorraadkast. Dit is het zaad van de afgelopen 2 jaar. En dit is het zaad van dit jaar. Het is zo wat donkerder. Nou, ik ben heel benieuwd wat dat gaat doen. A plus!